Goeie. Wij dachten, we moeten maar even door dat smelle steegje in. Ja, dat is echt zo, eigenlijk. Hartstikke mooi, net zo. Ja. Ja, ik heb wel een beetje breder gewoon, maar ja, de boerlui die wonen dat nog in de tijd net. Dus dat want dan ga ik deze steeg hier houden. Wij wien je met waanden. Nou, ik ben in een huis aan het opruimen staan alles. Ik doe wel een productuur in huizen staan alles, alle dagen water. En dan ben ik wel in een score, ben ik even. Zijn mijn kachel een beetje om staan en een visje bakken, hakviska, zulke dingen. Ja. Nou. Ja, als je over de vis begint erin te glunderen. Ja, dat denk ik ook wel. Het is net lekkerder als zelf vaste vis gaat, ja? Ja? Ja, dat is heerlijk. Ja. En hoe kom je aan die vis dan? Mijn zoon, hè, wat ik zei, die zit op werk, op blauwe ogen staan alles. En, nou, die had wel eens wat, dan ben er uitschatten staan alles. En, maar, die telietsbenen staan alles. Nou ja, dan krijg ik wel een beetje per visje mee. En die ga je nou ook kleerlezen? Ja, ik ga verleden week een paar visjes krijgen staan alles. En dan had ik juist een paar zeilbakken staan alles. Oh. Dat is ze. Dat ben ze. En wat is het voor vis? De skar. Dat slaagt hij gewoon, hè. Dus ja, de kapper even aan en de vender een beetje bij, knaken en alles. Nou, en dan wordt het kimmaatje weer en alles. En dan even een nacht in het zout water. En ben je zelfs ook een visker? Man Nee, geweest? ik ben net viskerman net, dat net. Wat had je altijd dien? Op boorhellen ga ik zitten. En ik ga in bagelwerk zetten naar broden. Dat zou wanden. En ik ga met de walvisvaart west nou. Oh ja? Ja, Hoe wie dat? heel mooi, ja. Nou, daar heb ik 3 reizen mee west. De laatste reis heb ik naar mij west, dat ben ik 64. Dit is de jager, daarom draai je dat. Die van hen die zit achter die vis gewoon, die zitten. Als je die harpoen zien, bij die zitten en alles. Hè? En dit is de boeiboot, die ze dan sketten hadden, zo deze, wordt er een vlag op zetten en vol lucht jagen die visken, dat ze erin blijven en dan haalt hij ze weer op en die brengt ze naar het moederskip daar. Nou, hier zit, daar ben ik van het slachtje en alles, daar ben mijn kameraden, dat ik wat mijn werk had daar aan boord. Ik ben op vleesdek. Dit is het spekdek, maar ik ben op vleesdek. En hij is zelfs wel eens een keer een lekker stukje walvisvlees, hoor. Ja, verraad je het wel. Heel proud, hè? Ja, had ik zeg maar in de mestroom, zeg ik, hier zo'n steltje mijn naam en alles en ik snijd een stukje vis. Dat die ik dan wel boord een boord hangen, want ja, dat heb je altijd koud daar. En dan een beetje peper en zout. En dan in de hut bakken en alles, dus een stukje vlees en een broodje. Dat is heerlijk, hè? Is het lekker? Ja, heerlijk. Echt weer. Als balvlees honger hast, dan hoeft geen koolvlees meer. Nee, wel goed, zo lekker is dat. Maar joe maar een lekker stukje sky. Dat hoop ik.